Ik snap net dat je zo leeg bij de grond wezen kennen. Dat je zo onmenselijk handel je. Ik snap dat echt net. Nou joert en de dag nog net. Zo praat oud-maaiwerkster Jannie Pool juist door de sfeer van intimidatie op de werkvlier in het gemeentehuis van Smellingelaan. Tientallen ambtenaren onderschreeuwen haar verhaal. Van de meeste riedsfracties komt het nijs als een grote verrassing. Nou, ik ben er wel van geschrokken. Het is voor mij echt helemaal nieuw. Ik zie hier signalen die mij net bereiken. Ja, dat is juist het in één keer voor het nijs. En dan eerst een verhaal. En dan denk je wel, hé, wat is hier aan de hand? Je schrikt natuurlijk altijd dat in een organisatie, in een bedrijf, dit soort dingen naar buiten komen. Dat wil je al net. En dat is ik net goed voor een organisatie en ik net goed voor Smellingelaan. Dus ja, daar schrik je altijd van. Maar hoe nou verder? Het CDA reageert opvallend voorzichtig. Wil je juist denken zonen dat de Rie de onderste stien boppen haar wil? Ja, dat is ik heel vooral lezend, omdat het voor een daagse is. Maar ik ben altijd wel voor hoor en wederhoor. Nogmaals, hier nou verhalen, anonieme verhalen. Ik neem ze zeer serieus. Ik wil ze zeker net voortpraten. Maar ik wil graag even van de organisatie jaren van wat is er nou aan de hand. Maar andere partijen, maar de SP vooral, willen opheldering. Daarom wordt er zat nou stiet Nijwegen een spoeddebat houden over de angstcultuur op het gemeentehuis. Ook de VVD is ervoor en weet ook al wets op ontruinen zullen. Dat er een onafhankelijk onderzoek komt, zodat de waarheid hoe dit, want het is beschuldigingen, nou die liegen er net om. En dat dat weer is, dan moet er wat gebeuren. En dat het net weer is, dan kan ik de mensen die er nog beschuldigd worden, die kan dan ik mijn opgeheven hoofd weer verder. Want ooit dan bloedt het ik maar achtervolging, denk ik. De ondernemingsrier van de gemeente Smellingelaan zei je het vernuiveren te wijzen, hoe het grote tal maaiwerkers dat klagen had. En was zo gauw als mogelijk om tafel met de directie en het college van B&W om te praten over de gevallen van intimidatie op een werkvlier.